soon. Though it may be true that we're apart, you will live forever in my heart. God knows I wanna hold you, see you, touch you, and maybe there's a heaven, and someday I will again. Please know you're not forgotten until then. Maar een jelger die jullie de kaars aansteken. De rauwe werkelijkheid van toen. Je eerstgeborene, vol verlangen, wachtend op de dag dat je geboren zou worden. Je dacht dat het een jongetje was. Die gedachte heeft je nooit losgelaten. Maar de geboorte van je eerstgeborene was zo anders. Je was een meisje, je was gehandicapt en je leefde niet. Je werd moeder, maar je mocht haar niet zien. Ze werd bij je weggehaald. Je kon haar niet vasthouden. Ze werd begraven achter de haag. Ze was immers niet gedoopt. De sfeer in de kamer was goed. Het licht gedimd en de gordijnen waren open, op een kier na. We hadden het zicht op de voederplank die zich vlak voor het raam bevond. Het roodbosje was weer op bezoek gekomen en deed zich te goed aan de pindakaas. Af en toe schichtig om zich heen kijkend of er geen kapers op de kust waren. Wij, de kinderen, waren er allemaal en zaten rond het bed van vader. Papa was al geruime tijd ziek en we wisten dat hij een deze dagen zou komen te overlijden. Een enorme onrust die niemand kon verklaren, had zich van hem meester gemaakt. Ineens werd ons duidelijk dat hij ons nog iets wilde, iets moest vertellen. Met horten en stoten, bijna onverstaanbaar, kwamen de woorden uit zijn mond. Voordat jullie geboren waren, was mama zwanger van een jongen. Onze zoon, jullie broer, is bij de geboorte overleden en meteen bij ons weggehaald. We hebben hem geen naam gegeven en nooit meer over hem gesproken. Ik zal altijd van mij horen, voor altijd van mij houden. Want in mijn hart is toch nog vers bij mij. Maartje? Sanne? En Joost? Of je ligt of staat, alles mag als je dromen gaat. Ga je mee naar het land van je ogen dicht. Vandaag brand ik een kaarsje voor wie ik nooit vergeet. Kan ik stilstaan bij de liefde die jouw bestaan bekleedt. Vandaag brand ik een kaarsje voor jou, mijn lieve kind. Het water van mijn tranen tolt in jouw wervelwind. Zien te bieden.
flying bird who sings a story in one word and colors fall over. Per de Wit, Lina, Yahya Gaik, Ryan Taha, Roland, Jente Isa Dijk, Ronnie Bauma, Chris Mabius. Laat ze maar gaan.